Grensoverschrijdende liefde. Amnesty-acties Venray. Het is vandaag 11 december. Dit is het Pelemaasjournaal. De zaalvoetbalteams van Lake Valley komen vrijdag voor het laatst in actie in dit kalenderjaar. Het herenteam speelt om 8 uur 's avonds tegen Noordzee. De tegenstander uit Scheveningen bezet de tweede plaats in de eerste divisie B. Lake Valley is hekkensluiter en wacht nog op het eerste punt. De uitwedstrijd verloor het Venrayse team op 14 september met 6-0. Om 9:30 trappen de dames in de eredivisie af tegen Watervogels uit Den Helder. De Venrayse zaalvoetbalsters wonnen de laatste 5 duels en zijn opgeklommen naar de 5e plaats. Watervogels bezet samen met Dragster Boys de tweede plek. De uitwedstrijd in Den Helder was op de 14 september de ouverture van deze competitie. Lake Valley leed een 4-2 nederlaag. Camille Smits uit Venray werd ruim 2 weken geleden op een bijzondere manier wakker gemaakt. Om 6 uur 's ochtends stond Robert ten Brink ineens voor zijn deur. Camille werd door de presentator van All You Need Is Love meegenomen naar Canada, waar hij werd herenigd met zijn grote liefde Irma Rodriguez uit Mexico. Een grote verrassing voor beiden. Ja, heel speciaal. Erg mooi en het was een hele leuke ervaring natuurlijk sowieso. Maar het was ook heel goed om haar weer te zien natuurlijk. Camille en Irma leerden elkaar kennen in 2011. Camille vertrok toen voor zijn opleiding naar Amerika, waar hij de Mexicaanse voor het eerst ontmoette. Well, we went to Atlanta for an internship, and then one of my friends introduced us, so that's how we met. Camille en Irma vonden elkaar al sinds de eerste ontmoeting meteen leuk. Het was liefde op het eerste gezicht en de twee wilden elkaar blijven zien. Nou, het was eigenlijk vrijwel meteen raak eigenlijk. We zijn vaker samen uit geweest. En in september moesten we eigenlijk al wel weg. En 8 maanden later hebben we elkaar weer opgezocht, want het afscheid in september was best wel zuur. Dus hebben we gezegd van in Cancun gaan we nog 5 dagen vakantie houden samen en daarna dan is het gewoon afgelopen. Of ja, afgelopen zeg je dat, dan stoppen we ermee en het schiet gewoon niet op. Alleen, het was kijk, iets beter bevallen dan verwacht. Dus dan zitten we hier. Het verliefde stel probeert op dit moment zoveel mogelijk samen te zijn en leuke dingen te doen nu Irma in Nederland is. Zo hebben ze de Efteling, Eindhoven en Amsterdam al bezocht. Irma vindt het een bijzonder bezoek, want voor haar is het de eerste keer dat zij Nederland bezoekt. Yes, this is my first time here. I think it's really nice. Kind of cold, but it's nice. Enjoying your time with Camille? Yes, a lot, every day. 21 december moet het stel naar de studio-opname van All You Need Is Love. 24 december, op kerstavond, wordt deze aflevering uitgezonden. Op dat moment zit Irma weer terug in het vliegtuig naar haar familie in Mexico. Daarna hoopt het koppel weer zo snel mogelijk samen te zijn. Maar ik denk in eerste instantie dat ik die kant op ga. Of dan even kijken of we gaan bevallen en zo niet. Dan kan ze misschien toch eventueel even goed nog deze kant uitkomen. Maar dat is natuurlijk vrij lastig, want je gaat niet zomaar even zeggen van ik immigreer. Of ik doe dit of ik doe dat. Maar we gaan in ieder geval ons best doen om toch samen te zijn. Want de relatie is nog steeds even leuk, ook in Nederland? Leuker. Eigenlijk wordt het alleen maar beter. Het Pelemaasjournaal houdt een korte winterstop. Op dinsdag 18 december is het laatste Venrayse journaal van 2012 op Pelemaas TV te zien. De eerste uitzending van 2013 is op donderdag 3 januari om 7 uur 's avonds. Tijdens de feestdagen presenteert Pelemaas TV 2 speciale uitzendingen rondom de verkiezing Venraynaar van het jaar 2012. Op kerstavond, maandag 24 december, om 7 uur worden de 3 genomineerden in een extra uitzending bekendgemaakt. Vervolgens wordt in een feestelijke uitzending op oudejaarsavond de Venraynaar van het jaar bekendgemaakt. Gisteren was het de dag van de mensenrechten. Een belangrijke dag voor Amnesty. Deze week voert Amnesty Venray actie voor de vrijlating voor 2 gewetensgevangenen. Maandag was Amnesty Venray op het Railand College om leerlingen een petitie te laten tekenen voor Nasrin Sotoudeh uit Iran. Zij zit al een tijd in de gevangenis en ze heeft een gevangenisstraf gekregen van 6,5 jaar. En alleen maar omdat ze haar werk als advocaat in Iran goed wil doen. En dat is niet altijd welgevallig voor de autoriteiten daar. En daarom zit ze in de gevangenis.
En jullie vragen dus om een petitie te tekenen. Wat wordt hier vervolgens mee gedaan? Nou, de petities die worden allemaal in Amsterdam verzameld op het hoofdkantoor van Amnesty International. En dan worden ze gegeven aan de Iraanse autoriteiten. We zijn trouwens ook al heel lang bezig met actie voor. De petitie kan ook op internet ondertekend worden op www.amnesty.nl. En daar kan ook een petitie voor de vrijlating van een andere gewetensgevangene ondertekend worden. Maar en we gaan zo nog een tijdje door. Ook de rest van de week zet Amnesty Venray zich in voor de vrijlating van de 2 gewetensgevangenen. Op zaterdag 15 december kan men bij supermarkt Jan Linders van 10 uur 's ochtends tot 3 uur 's middags ook de petitie ondertekenen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is een speciale editie van Venray een bedrijf aan tafel op Pelemaas TV te zien. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwsuitzending. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog en helder. Het gaat licht tot matig vriezen. Overdag zijn er zonnige perioden, maar ook wolkenvelden. In de loop van de ochtend en middag vallen er sneeuwbuien, waardoor het glad wordt. In de loop van de middag en avond wordt het droog. Het wordt 's middags slechts 1 graad. Een fijne avond en graag tot morgen.